de slinger, het meis aan waar niet maar. 13 dofte dingen, die doen wij met bedrijf. Wij maken Gerald gekkigheid en we weten het vergeet. Trommen op de kelders met de mens en de kroket en klatsen met de deksel op de pan. Lekker zitten stampen met de vleugel met kroket en zo hard als het maar kan. Zien we dan nog niet goed gespoest, dan houden we op de tafel met de koes. Dronken op de kelders met het mes en de kroket, er is niks leuker dan het. Man ging les met de kinderen en snor een restaurant. Braaf kinder, meer of minder, die ooten uw hand. Ze waren even klank, pas geloof, of toch ging het los echt gewoon. Trommen op de kelders met de mes en de kroket en klatsen met de deksel op de pan. Lekker zitten stampen met de vleugel met kroket en zo hard als het maar kan. Zien we dan nog niet goed gespoest, dan houden we op de tafel met de koes. Trommen op de kelders met het mes en de kroket, er is niks leuker dan het. Een huurstel presidenten bij een in Hof Parijs. Dineerde van procenten en ootte zich de mies. De moeste Piet deed nog het koop, niet hoera, we zien akkoord. Trommen op de kelders met het mes en de kroket en klatsen met de deksel op de pan. Lekker zitten stampen met de vleugel met kroket en zo hard als het maar kan. Zien we dan nog